habituellement sur les côtes californiennes. มันขี้ดื้อนะแมงอันนี้นะ Est plus grand que la femelle. วิ Les otaries sont des mammifères comme nous. Elles respirent par les poumons et doivent remonter à la surface pour respirer. Zullen we eens een wedstrijd doen? Ik tel tot 3 en dan houdt iedereen zijn adem in. On fait un petit concours? Je compte jusqu'à 3. Bravo! Laten we eens kijken in de mond van de zeeleeuw. Ze hebben geen witte, maar bruine tanden. Regardez, leurs dents sont marrons. De vrouwelijke zeeleeuw zijn. Deze snor is super handig wanneer ze jagen. Les otaries ont des vibrisses pour chasser dans le dos. Dit is het einde van de video. Hebben jullie nog vragen? Gaan we maar even onder de knop.